Ya sabi pede lutude, ya sabi pede bakade. Kintaki angabagi. No. Pede lutude, pede bakade. A Kintaki dei kataki direct here. Pede lutude, pede bakade. Dat water is toch essentieel? Pede bakade. Pede lutude, pede bakade. Bagi di dea so baka anga Kintaki. Bakamane polio baka. Ekonemu boko. Bakamane polio baka. It's nonsense. Oké, goed. We baliwa mooi sitori. Dema. Ja. We baliwa mooi sitori. Maar je mi sevi. Ja. Oké, goed. Ele vai stormy. Ai. So, we baladas maar mooi speki odi. Tababaka na ya zo. En me hoop dat je alasan je go you boom. En aan mij go. Ja, maar ik wang griep wani voor seli ma. Hoe de vous? Tidena voor de die de woko. 22 december, ja, 2021. En we presenteren je naar nieuwe aflevering voor Kintaki Angabagili. Natuurlijk, wat aantal zande die woluku en die Aina Nyunzu. Ja, we zenden uit tapu 99.7, hoe de ook te tapa boeken. En natuurlijk ook to tapa TV, maar dan een herhaling. Ik ga app me tapu 87884547. En ook to, ik ga bel in tapu 485871. 1,5 2. Je ietsje later. Ja. Maar ja, dat ik kon door drukte en alles aan die kon ertussen. Mega taki disi taki. We doen aan het einde van jali. En natuurlijk, ik heb vaak een idee dat jij al je koos bezo. Dan natuurlijk je holy is even bezig aan wat aantal sani, aan familie, je suku, fuki yosu, seka yosu, isabi. En dat die allemaal de aini teken voor bedaki en anyuyali di diapaseko. En je ab jaar afsluiting, weliswaar, jaar afsluiting, no man deke fa u guencheng, bikadang wisi wan young kosje, wisi wan winsani, wisi wan so tu ben demo, wisi wan norma, ibe madansi isabi sluiten jali af, maar aan alle den coronaregels en alle de sandi de economische situaties even. Ik ben een rol, bij mij denk ik dat die bedrijven no kiezen makkelijk ervoor voor naki holy wan gaan visa, maar kan de wan piki pakket die de woko, maar bio dogi voor ondersteun de man anya tanga tea of wan piki extra money even no bio ogi. Isabi, maar natuurlijk, bedrijfsleven, jij een economische situatie. Dus, de man wegi go wegi kon luku, sang na mo bete pisi gide. Maar bio mooi, voor een gebaar, isabi vio, kwa jali so gis kinja bedrijf, wisi va jali, u kan taki kan jali no bede,
ayali eke vau be winchen. Maar toch heb je bon voor me een gebaar dat samen en niet zo wat moeilijk jali dat upasa ayali. Ja? Maar ja, goed. Dat die na Gwenti die wabi aan het eind van het jaar. Ik kiem jou zo. Jong gordijn mo poti. Si was maar bij actie Facebook waar deed dat zei de meke als aan de verplicht. Alai ali mo vi mo kengi gordijn wani no wani. Ja was aan niet to. Maar na libi sete so. Is op de go kom. Agwenti aleli. Ye teke en afaisi sani du. Aso ye wani do sangodo. Do sana abi ogi fu. Take ke fa yali mo vu de ada yang ye go koti nyukozi. Bayi mooi laken, de tama ja bi speciaal laken, jouw bala nga kers. Eerste kerstdag, tweede kerstdag. Oh, Ruyari se jouw bala wa mooi wang. Nyuyali se vi mo bala wa mooi wang. Isi. Dus, alale sande na traditie di u abi. Zeker ke buskonde piki. Ano kanta ki opo nyuyali da ibe di defanya. No, yo po moi se kamekia be di poti cha de tai. Ya biso sama icha chapuli ne tu chau. Isabi? Dus alade dati jay ni dai bayi moi la kan poti. I gordijn de tegenwoordig i bayi wa moi mat potja nyau su tawa i nai su tu ko. Si alade so tu san de en yali manafu moya sani. En mi denki zeker ini so wa corona tijd. Da kan de tafa si no defu I meke wan pisi yang hij sefi, maar kan ook toch hij gezin. Isabi ook toe jali mofu ya bita aman je bai mooi sani potja enyo su los fu gordijn nga de sande. Isabi da meke wan pisi efu uman bai wan mooi suti win poti kan de au man man of soms de piki mag de erbij isabi tegenwoordig ja bi kinderwijn dus if you proost mooi Chaya litapus do taki meke mo fu luku evaluera. Desan de belangrijk. Luku te de mai taka ba sterke gezinnen anga fali bi me gwai ni gezin. Dan de momenten en am hui moment. Ja bi tama di setting gezin zodanig taki bijna ala mung. Maar ja bi wan piki vergadering in gezin. Die dingen zijn wel goed omdat Eke ouders mi denki taki je opa do gide piki. Me ke piki so makkelijk gide piki fu. A piki so doang wasan dat akan takya ngayu. En soms akan takya piki no man takya sani direct maar a fasifa akan jou boy giwan toli dai kondang yeke ouders die abi ervare. Ora so de piki fege de taki data ki be yon kuto ala de sani kan de de miti die de ervaar dat die akan taki be ervaar den toe. En zo kan je bepaalde dingen zonder dat ze dat vertellen, maar merkt dat die op. Je begrijpt? Dus het is heel goed binnen een gezin taki de momenten ja vooral, maar ook toe regulier. Ik heb van taki habitama lamu apoti one day die amais doang in gezin voel taki bespreek bepaalde sani en dat is goed waardoor je ai wat handvaten voel bepaalde sano wakaferi binnen een gezin. Isabi. Dus dat is goed. Maar rond de jaarwisseling is het altijd goed om even te zitten. En voor wegi luku wegi kong. Fa yali pasa. En fa umgo omanga useven ya yuli nyali de kong. Eke gezin. Eke omanga ma ook toe abon voor usdo apart los fu. Kan je usdo anga de picking. Fu luku. Easy. En we meke mon fu mooi. En dan denk ik dat je een basis voor fa uwani setje alibi voor uwani alibi anga usefi. En er zijn de positieve dingen die umo holy goed vast. Ja, want ulibi anga usefi kabana voetbal op. Omenta sani no de natuurlijk onderweg. Ja, bi ome mooi sani, au mai wanye moni, wan due mooi sani, ye kemang, ye wani sitaki ye. Nabi wa mooi umang isabi ye wani te iko usa uma seka ausu moi tai nyanya bolita pu potigide te wasi moi kois ta uma bala wa moi lakan givi di don si bilos di body. Ja, dus dit gaan na jutisan ma a verstandhouding met elkaar a streven naar beter binnen alibi fui dat is even nou belangrijk was. En deze momenten zijn goede momenten om dat
te bespreken, ja, te evalueren en ook wat zaken op agenda te zetten, om het zo uit te drukken. Voor potitake edisha ngadisi. Nou, van sifa u wan hilibiang au sevi, you wan chayu sevi, disha de san you wan bereik samen. Fawo bereiken, fa je denki vrouw. Mi be denki so fudu, en nyanyu ya ligye kon, sa je denki vie isi. Dan, weet ik, au sevi. Maar ja, dat nading toli en natuurlijk de voornemens de vaak genoeg te sama simpanya nya december dan ala de guajem ay nya nyuyali weet je maar gaandeweg andere vallen uit de boot ay ni januari kaba dawang misschien later in het jaar maar ga niet eten aan denk kita kimyo nyandam sa guajem ta yali nee ikanyang maar voor ja, die voornemens dan imu holing, imu uokone inderdaad. Ja, dan hoe denk je dat die akan lukt. Eigenlijk inleiden voor mij langa zeven, maar zo want ik doe dat na tide na laatste uitzending die we doen van ja. Ja, omdat aan de kerstdag jali je kon dan weet je van taki alles maar wat we aan piki sanvien voor doen voor zeker zitten kon en zo ook toe sevi vandaar dat u teken besluit taki tide 22 december wordt hij een laatste uitzending voor Ayalia ja en wordt de Ayubaka laat me even kijken of ik een kalender kan krijgen op het scherm. Dan mi wan lukwang ayu pili zizi. Want we bespreken zijn. Maar ja. Ujai baka tapu 10 Januari. Ja. Ujai baka tapu 10 Januari. Dat we start baka nga kintaki. Ja. Dus dit is de laatste uitzending. Dus dan hebben we zeker 1, 2. Ja, die wiki voor wiki. Bijna ikataki. Ja. En dan holi rekening aan dat ik dat Joseph teken wang pikin pauze. Omdat dat pauze de ook toe van hoe doe voor hoe lang toe doen aan toe samvui en solo taki o se kawi se figi annuali. Maar later we ko erop terug maar alleen abondati mi pikio taki tide o de laatste uitzending voor Ayalia. Zou luku tide begrijpt dat de journalisten de maigodo aan een protestvoeding en tide de be die piguesi na se voor het kabinet voor na vice-president we sabemos boom eke regeringsgebouw en de mangwape de mataki de holy stil protest en de eisdaden. Welke daden ze allemaal eisen? Dat begrijp ik niet. Dat mina ik heb voestaan. Want even ja president en even hoe je ook toe school toe of openbaar ministerie. Dat is maar dit zaak. Oké, kan het daar zijn. De mij vindt dat je de one hole jasanya libide no wanya san de dus dan gaan die mannen bezig zijn. Ik kan het niet anders vertalen. Ik begrijp, kan de maar vindt dat je voor de ghost dompi dan asanyo odedegwe. Ik begrijp. Dus kan de amari de mij protesteren. Maar we look wat olief de man. Is de dan arageren party di barki jali pampila na sefu Nikeri. Dan ga je kiezen een aantal districten, dus Nikeri ko aan de beurt.
Ja. En de Madudati, SD, Pres BD, VP BD en DNA-voorzitter, minister, kijk op. We zullen kwaadoride ook toe. Als even brokopondo, een rekening, want we kiezen bericht vanuit Ashana dat die wegomlegging voor passie, zeg maar, aan minder net die brug. Dan de man sluiting af, want anobon. En dat is waarom gevaar die aan verkeer. Dus dat is een besluit voor tapo apiside. Wat verkeersdoden noteer bakka. Dat jammer. Maar we hopen dat die gomika jaarwisseling dat we nog kiezen. More verkeersdoden. De man is bezig aan een saneringsplan voor een ambtenarenapparaat. Dat is een mooi tolly. Maar om de duidelijk, die na de matakja woko na plan dan. Zullen we afwachten met de man potja plan in elkaar. Sorry, met de man potja plan in elkaar. En de man potja plan in elkaar. Dan usa lukumo fawe, want saneren van het ambtenarenapparaat. Awa mooi sani, eigenlijk na jarenlang wabia discussie de, taki tumsifu sama dina overheid ook. Je zou met minder mensen dat werk kunnen doen sang edu a overheid, dus eigenlijk a verspillen bigi a overheid. Dus daarmee denk ik dat ik aboom. Maar de mamu finya sani boom. Omdat au men zo toefassie yabi. Tuurlijk yabi sma die dena a punt fugwanga pensioen en ibio luku de sma de luku fa ikang meke de gwe eerder eruit. Maar natuurlijk a ervaring inomulatie zomaar. En hoe sabi taki bij de overheid, los voor de Josama die wabi, maar ook de overheid in mijn stopkader. Dat is wel een probleem toe, dat hebben we vaker gehoord. Je ziet, dus het zal niet makkelijk zijn, maar met een luku va plan, als hij precies eruit, binnen een maand, een plan moet kaba. En dan willen we wel een duikje nemen en je plan voor si, va precies. A overheid, a regering, e denki voor a sanering. Ja, zo in. Tawiki wabi wang dingen toch? Want a regering op je duidelijkheid. Bijvoorbeeld, wat gaat gebeuren op 31 december? Midden Kitawiki krijgen we nog een persconferentie. En op die persconferentie moeten we duidelijk horen. En sabi precies zou de advies of tenminste zou de besluit van de regering. Wat gaat gebeuren op 31 en 1 januari? Want dat was na de die uitbundig feest kan 4. Minotaki of 4 kan 4. Isabi. En usabi taki binnen de maatregelen die kondig af, dan adesso taki, regering taki, aan de hand voel, de fasa de, dat de mij bepaalt vanaf atjawa november dan. De mij beslist fasa de. Maar tot nu toe hebben we nog niet echt iets gehoord fasa de. Je go vanuit bijvoorbeeld de Sanjeke van Dominee Straat bij aan. Sowieso kunnen we dat niet verwachten. Anders zou je die voorbereiding reeds moeten treffen. Ja. Maar vaak kon je moet jij zeggen dat de regering moet pikiwi. Natuurlijk begrijp ik dat er algemene instructies zijn dat
inomu go feesten, inomu disi, inomu dati. Maar we weten, angayali, fazanje de. Kijk, Nederland is al, de man kondig aan, kaba de man tike de besluit, kaba en in een vroeg stadium ook toe dat. Dus man kan bereiden, tapa wijzen, daarvoor. I begrijp? Hoe sabi toch ik van de yali? Dat mi rei gua mongo go luku mi masa au de total lockdown mi go to de afesi fa sanyo de dus regering no mu wakiti te one day of usana de man sende verklaring conjure den de so to libide me manga de libide neke utaki duidelijk afesi fa sanyo do ja mi ga voorbeeld voor Nederland kaba de man te kere besluit kaba en soms kan je het niet leuk vinden of weet ik veel. Maar tenminste dan, isabi ke konde, ja, isabi ke burger fijn chai sevi, isabi fijn meke planning toch dat kan de jangai naaste, jangai geliefde dat michu sevi of weet ik veel hoe we dat gaan doen. Dan natuurlijk tegenwoordig heb je van die geweldige technologie dat inavu kan ik go puboto go na sama, maar aan een videocall dan voelen wij dat we heel dicht bij elkaar zijn. Maar ja. Meer kort terug dat patoli, maar ik denk dat je bon voor regering. Eigenlijk als het kan, dit weekend nog, voor give duidelijkheid, maar zeker een jaarwisseling. Kijk, met kerst is het altijd nagenoeg rustig. Kerst breng je door, kan je haar gewoon een kerkie. Die kerken zijn open natuurlijk met maatregelen en alla de soort van dat. Maar hoe sabi dat je met kerst, de kerkie druk vreselijk. Ja, tama dinego ala sone ma kers dat ja no mumisi. Misabi tu onkel fumi. De manja de eerste manja dona akeliki domo fuma hiali de manebo suka akeliki. Ma kers de mau dona mo. De man de mai way wet, full wet. Ja, full wet de mai dat go. Maar na de mai go na de diensten tijdens kers. Dus je kan begrijpen dat. Bewust maar o abia behoefte voor tjang bezoek naar een kerkdienst. Dus ik weet niet hoe ze dat gaan doen. Natuurlijk kan dat je de plan verschillende diensten. Zoveel mogelijk dat als aan dit verspreidt, kan ik me voorstellen. Of tamang, of doen kan de online ook toe. Dat is goed. Maar vanuit regeringszijde, mi want de man die duidelijke instructies daarover. En dat niet dat we die excessen van 10 oktober weer krijgen. Sama bokogo en dan politie hebben handen vol werk voor drugs sama gue uit sowieso binnen stad en alla die soort dingen. Maar laten we even kijken. 8 voor 2 eind aan konde. Je bericht me gewoon hè. 87885447 en natuurlijk kan je even inbellen tapa 485871. Ay bala. Zo de ka ya limovu na griep ala zo toe. Bombol no so dem denk ya bombol periode no today di idee ide no. Dus ala des aan deze fina. Ja, na algemeen hoe dat ik bakka kerst sowieso, maar de man be probeer zoveel mogelijk voor me a verkoop zeg maar dat en heb je aan toen zie lange periode voor Celia Bombel alleen voor voorkomt dat hij ook is voerslachtoffers. Dus ik weet niet of het 28 tot 31 wordt of misschien 29. De man be probeer zoveel als mogelijk voor verkort a periode. Dan ik heb van taki dat een journaliste de baoli een stille protest die na een regeringsgebouw de manja VCD en uw mening aba asani asoka die afvinden plaats en natuurlijk is uw mening aba protest voor de journalisten onder leiding voor SVJ. En hoe taki luku, hoe sabi wie die sabi afak ook toe. Dan ik journalist, kan in dat publieksgeheim, maar ja, die zo'n journalist die
Gewoon na my boycott wa ma inderdaad taki no. Mi. Interview bagili. Is dat bito? Oké. Maar natuurlijk, voor een vereniging voor journalisten verwacht je dat niet. Inderdaad, mi de eenzaam aan de man. En voor ze niet passa die no kaibung. Dan mag je natuurlijk dat afkeuren. Je mag protesteren daartegen. Maar dat het je zover brengt voor taki Raoula Bisoina die kito voor STVS kan je mooi. Dat je aan nieuwsverduistering gaat doen. Dan denk je dat je ilatie passie. Ja, volgens die maar bezig. Maar bij dat je figipu givi bala, figipu. Easy. Dus de malatie passie. En ja, PCA zo. Bijvoorbeeld, look wat de youth gaan aan voor. Denk staatszender. Hoe beter kan je die kito voor STVS ja zo ook toe. En dat de journalisten AP, of tenminste want toevoeding, de die dat de maar even taki lanti poti druk tapu de politieke druk. Maar je vraagt je eens even af, even de man begrijpt ook toe taki a zender pe wokogi. En vereist voor jou, ik heb een vak voor jou, schrijf voor iemand, doe je ook. En als je, stel je eens voor dat je de sollicitatiegesprekken ATV, dat je maar actie me, of ik leg je maar uit dat je oké, mijn journalist, ja, en heb je diploma op zak, maar mijn pikje was aan het mine takanga buskondes maar omdat de nos heb gedrag den. Yo, give me a kode. Of no mina ugwal bina go do interview. Of mino ugwani keri go do interview. Of mino ugwasara maka ini de polder of ini Nigeria ini de polder go do interview. Dema uteke me a woko. Mi a denki toch. Dus daarom ik hem taki. Mi vind jammer dat na SVJ, een organisatie, ondersteun Asaniazo. Akang dat je van taki natuurlijk ik was journalist ik heb bepaald visie heeft taki no man boy me no interview ama dat mo model van man is abi toch zo man kan je komt tot a conclusie de kan je ilona man bakahi de bella mama idrayengi yang ala so dan ja abi zo een gevoel van taki oh ama we zien wat toch dat die no rechtvaardig tegen qua beroep. Je gaat journalist altijd in dringen door voor vene nyonsu. En dan wist je samen wat niet doen. Maar te micha man, je toya vraagt jaman baka. Je begrijpt? Dus vanuit dat mitaki, jammer dat na SVJ, kwanga denk je ja model ja. En mitaki ook tutaki, mi ben kijken op tegen aladdin ouduaya, aini journalistieke vak, aini a mediawerk, maar terima itu kira zo te besluiten, ja dan atusani. Ik heb maar kwaliteit, persoonlijk, misa, niet dat je maar die kwaliteit, de man verricht boek of ik had een voorbeeld dat de man. Maar dat is aan die elibi op een attack, dat je de man, want daar bedoeling kennelijk. Anders kan het niet. Ik begrijp. Look wat je van de man jappen, de man zat dat je jou vereniging, ja, na vakbond. Dat zo toe besluit je ook wat teken die eigenlijk een bedrijf payen ook. Voor bepaal dat je hoe boycott. Look hoe je ziet, de man ga je niet nieuwsbericht, de man itakje ke staatsmedium moet doen mee. Nee, het zijn die journalisten toch. Het gaat niet om die zender. Dus dat min je begrijpt. Dus de man want niet hali sama chai gwa nya sani. Kijk, dat niet dat je. Even je ke journalist fee dat je in doen. Oké, in doen. Je boycott. Maar de hoofdredacteur die opdracht dat je im gome qua item voor VP. En hij doet onder man voor dat je de aangesloten na vereniging en in doe mee je boycott VP. Ik denk ja daar zijn de woorden op als je tegen dat papa
awo ko die teke ifu doen. Awo ko dem doen. En dan daarom is het aquí bijvoorbeeld Teluku, voorzitter voor een vereniging, mevrouw ATV. En daarom ik de kwam aan de zogenaamde politieke druk zijn. Maar je bent niet in dienst voor een journalistieke vereniging. Een vereniging en een vakbond naar bedrijf. En een vereniging die vereniging die kan er bij zaken voor journalisten inderdaad ik va als ik ade dat we aanspreekpunt de kan er voor moeten gaan regeren. Isabi, dat kunnen we begrijpen. Maar die vereniging en bijvoorbeeld STVS en Telesuur hebben niks te maken. Daarvoor zou die vakbond bijvoorbeeld voor Telesuur nee, ben op het tapu maar daar heb je niks te maken aan zande. A bedrijf, het is van takito. A bedrijf tampo ape. De mataki de doen nieuws ook toe naar bedrijf. Hallo? Adringend no? Midden bezig. Adringend? Hallo? Hallo? Ah, je follower. Ai, me. Hallo? Ai. Mhm. Mhm. Oké, maar dat is Baka VVO. Yes. Abo? Oké. Oké. Oké, goed. Yes. Alright, dat ben je een beetje privé one. Dat mag ook toe, want maar milibi ook toe toch. Alright. Alright. Dus dan in de staatsmedia. En ik denk van woordvoerder Daki. Of een voorzitter dat jij doet een stap terug. Maar bij de van doe stap terug zeg. Ja, ik kan doen ook maar. Omdat hij want teke een probleem voor journalist. Go away naar zender. Go away naar televisie. Nee, dat na probleem. Als journalist probleem. Een vrij beroep van journalist. Als journalist deving. Als journalist die in een vereniging. Nee, je want niet teke. Nee, je want niet dat je zender. Eigenlijk de journalist is verplicht de zender voor doen mee. Nee, als zender heb je verantwoordelijkheid voor jij objectief nieuws komt. Maar je als journalist ook toe. Maar als je besluit voor doen anders dan zang, een beroep voor je schrijf je voor, dan kan je niet vinden dat die zender mee moet gaan met jou. Dus dat heeft niks te maken met politieke druk. Maar IB, zender die voestang ook voor zij de media. No wo kom yang wa journalist die ko leg uit tak ya na chai wansma. A sender die Edwa Sande dang. Na wa sender die de ma habita bedoeling. Je begrijpt? Dus man leg uit dat die staatsmedium je boycott zodanig dat je de nou zo beelden de nou zo is aan van vicepresident. Tuurlijk is, heb je dat journalist na die zeggenschap daarover. Ja, woko je de ende, maar teke ja woko je doet nieuws en nieuws, objectief nieuws en eenzijdig nieuws. Ik heb aan die de man voor ATV door vorige week in ja nieuws. Door voor ja nieuws eenzijdig. Inderdaad, de man corrigeert en terecht. Dat zat de man zo ja nieuws correct. Ik heb vaai horen en de man zat dat zo hij hoor. En daarom neemt de man kwalijk. Tuurlijk, je mag go, we zijn niet alleen. We zijn niet zij want go doen mee naar protest. Daar ben je vrij in. Maar dat je go vindt dat je kut te kut, ATV no mo zo is ani. Kut te kut, SDVS no mo zo is ani. Kut te kut, SRS no mo zo is ani. Of hoe daar is ani. SRS na ye. Ai. Ik begrijp. Dus de man, een regering, een overheid treedt heel goed op
tenminste na ATV, want STVS had die taki, no one keer regeren no duzani, SRS heeft taki. Dus na ATV, wan vinden taki de maar poti politieke druk tapude. En na politieke druk, na corrigeer de mij corrigeer individu ook boom. En hij heeft verslag de mij taki ATV is hier. ATV is niet daar. Als Kalla daar is, dan is Kalla daar. Je kan niet zeggen dat ATV daar is. Kalla is daar voor de mijn protest. En precies dat de verkeerde zijn die de mij taki en de mij doet. Je kan niet zeggen ATV is daar. ATV doet niet mee. Jij bent geen ATV. Jij bent Kalla Boetius. Dus als je meedoet is goed. Aboom, je doet mee. Je begrijpt. Je begrijpt. Maar ATV kan niet daar zijn. Want jij bent geen ATV. En dat is aan die effect. Aan de maide. Ding aan die station. Dat is het probleem voor de maya. Ik heb die station. En dan heb je toch al aan die station. Hoe dat je dat met passa correct. Met je aan doen. Maar hij via de jape. Hij jabe de bepaald. Gewoon je op je boycott vicepresident. Morgen zal het weer zo zijn. Je boycott president. Wat voor rommel is dat? Je mag als individu, maar jou komt erop aan, taki, de man, o schrijf aan, want hij neemt u ook correct neemt, maar hij zal daar baka. Want de man schrijf aan, ja, isap taki neemt u ook correct. Als hij die doet dan wat correct, dan zijn de journalisten, die doen de sabi boom. Als hij dan niks te maken aan persvrijheid. Je verdoezel, je verduister aan nieuws. Maar dat je dan protesteert, maar het verduisteren van het nieuws, dat kan niet. Ik begrijp. Natuurlijk allemaal. Journalisten de Ainazani, u begrijpt dat intussen, dat hij met dat je voor de mami niet begrijpt, maar kan je meer begrijpen dat je de mawani van je dat je zogenaamd de man ehole asani warm. Bekijken wat je is en jabe we begrijpen skoutu kaya baka amase visie de beelden skoutu kaya onderzoeken de bezig. Dus begrijp ze maar een probleem. Maar kan akata ki de man hora asan warm. Nee, hora asan warm, ano probleem. Nee, hora asan gewoon warm. En natuurlijk in de auto van de VP zijn de man bezig is dat je aan deden. Het is gewoon duidelijk beeldspraak. Je begrijpt. En dan, if you want niet vertalen anders. Maar dan, dat begrijpen we. If you ziet de journalisten, jij deze even zo. Dat begrijpen we. Dat je zaken wel een andere draai geeft. Te aikwa nieuws. Ja. En dat is jammer dat in het jaar juist tijd vastani. Maar dat je gewoon zaken een andere draai geeft. En procureur-generaal moet beslissen about vrijgeven voor beelden. En de mij kimia, die de mij geven vrijgeven voor beelden. Ik vraag me af of dat zo normaal is. Toch? Natuurlijk, ik ga about een journalist, maar elke burger dan eindelijk zaken bij mij ijsbeelden voor zeven oordeel. De beelden mag kon vrij, mina probleem. De man mag pot de beelden vrij. Maar afasi van de man met je dus daarna la sani die epa zijn ja konde ja de beelden voor sang. Oh, en met woko en inderdaad. Oh, en met beslist if beelden ik kon vrij of beelden ik kon vrij. Maar de man mag, de man mag pot die beelden vrij. Met dat je kan taki, abeslist if OM anga tusanya holi rekening ana uwa ke fare mai bali taki ma mesandel man de aini de wogo di de dutu. Dus anomu skreki sama te kan de sansa mai verwacht ano wakaso we go vanuit taki emodua objectief onderzoek en natuurlijk waar er sancties moeten komen ik heb de man doe de zande disciplinaire maatregelen qua de man. Mine verwacht dat je de man ook de man disciplinaire maatregelen. Maar voor de man een fout te doen, dan moet je dat doen.
Ja toch? Unom lo lado die was niet mooi. Ik begrijp dit aquí. De man weet jij niet heel ook. Ik begrijp. En de man het de mij doe ook. Ik begrijp het. Je kan praten over journalisten. Ga weet ik veel. Maar was aan passen die. De man handel. Maar laten we. Wachten ik even. De man taki. Oh, en men doet onderzoek. En dat de man zegt. Sabi maar. Even de man taki de hora zaak warm. Dan ben ik de man horen. Ik weet niet of ze elke woensdag daar gaan zijn. Akang. Dan. Remang, ik doe dit zo niet. Dus je van Cairo het taki, hij duurt langer voor de magi beelden vrij. En ik snij duurt langer. Mino denk je dat je bij een normale zaak, taki, alle zaak die de magi beelden vrij aan die, weet ik veel. Mino denk je zo bij normaal. Natuurlijk, if je een journalist, je hebt die lijn niet vinden de beelden. Je mag publiceren ding. Ja toch? En dat is met taki toch, dat na tori die beetje voor, ook voor journalist. En ook die no voor de man vinden de beelden dat de man publicering. Maar in even wacht van OM omdat journalist de wakai nyale wakai ni dat de man fika de woken ke van de man doet de woken ko publiceren. Jullie zijn niet serieus. En intussen misap dat ik begrijp. Dat gaan het als je de bezig toch. Ja, even wacht dat je OM of ik een pad voor ook. Voor god dat jij ko die beelden vrij voor weet ik veel sang. Vous sama fel oordeel of zang? Ik begrijp het. Ik begrijp het helemaal niet. En de mij samenleving moet fel eigen oordeel. Kijk, als je geen objectief nieuws brengt naar de samenleving, dan hoe gaat de samenleving, zeker in deze case, de boycott van Banja case, denk me hoe de samenleving een goed oordeel gaat kunnen vellen hierover. Ik begrijp. Kan toch? Want dat hij ook toe de mij taigi daki. Zo goed dat je zo objectief mogelijk. Dat hij een burger, een samenleving. Je hebt inderdaad de man kan vorm de egi. Denk je. Sorry. Ik begrijp. Dat de man kan vorm de egi denk je. Aba. Fasa niet de maar. Je kan journalist hebben taak voor jij. En je zo objectief. Ik begrijp. In jij objectief. Maar if je nou doet dat. Want dat je beïnvloedt een samenleving kaba. En dan de journalist de juzi tampude. Na man die sabi. As an fasa niet de. Dus dan, zo de man go en de man protesteert. Maar eigenlijk de man tapanga sa de ja. Want bijvoorbeeld, Telugu Dagblad, Ilugu DWT, ja, er waren tijd. Gewoon, de mij jij aan voor VP. Lees maar het bericht over Nikeri. Bij de mij haal vicepresident aan en ja, bericht. Dus, de man serieus man. No man, de man serieus. Me ook olie. Dus de man, maar daarover, dat met takkie toch. Als aan die de mij doe, ik is journalist, oké, als journalist. Maar een bedrijf, een bedrijf, no kan go mee aan de journalist. Dus daarom ik een model voor de man. Een fout totaal. De man figure zei boe, een model voor de man fout totaal. Mino 6 maanden maar de body de bericht waarschijnlijk naar bericht vanuit CDS dat de man het bericht komt. Maar toch, dingen publicering. Ik heb van niet dat de star jongens, dat kan je niet houden. Maar ja, dat is nabi ga effect toch. Ik begrijp. Dus, ik vind het jammer dat de man gaat op een spoor, ja. En dat de man fika de basis aan voor doen. Aini awoko die de man doet. En natuurlijk, ik heb hem takie met stadi mijn eismo dat onderzoek loopt. En if dat je wakker dan vind ik dat daarmee
de daden, ik heb van mij eising. De daden, de. Iwan onderzoek, Iwan berechting. Nou, onderzoek moet komen. En voor de man doet niks verkeerd. Dat is maar kiezen. Vrijspraak of hoe wij het dakje. Maar het is niet aan een journalist om dat te bepalen. Het is aan het OM. Voor doe atoli de mon vawe. Isabi en mi vind dat je van OM doe en onderzoek. Maar dan moeten we met z'n allen rustig afwachten. Natuurlijk, want case die sana bi aangi, niet alleen, zeker buitenland ook toe. Dan mi vind dat je met je wacht die rustig. Maar als aan die de man het keer doe ja. Dat je persvrijheid, dat je altijd persvrijheid de, gewoon een keer van moet de. Maar je moet bewegen daarbinnen en sabi ook toe de risico's zij kan miti. Because persvrijheid is precies theorie. Ja, is theorie. Dus hou rekening daarmee en dat de man sabi. Dus dan had je een pas dan willen laten. Je hoeft van de man kosi regering. Daarom ik de man. Maar ik de man serieus. De man kosi regering nog KVP niet bericht. Amerika ambassade die de mij verwijst gaan zo KVP niet bericht. Nou toch? De Amerikaanse ambassade die geen verklaring uit. KVP niet bericht. Jullie zijn echt niet serieus. 15 minuten na 2 uur te gaan baken die live. Tapa radio. Ja, 99.7. En natuurlijk ook toe. Tapa TV. En Tapa Buku. Er is de regering party die ondo. Jali Pampila, Aini Nikeri. En usitaki regering ya sare taki de meke moiti. Bika di ondo Jali Pampila de. Mino den chai chacha. Ma asani tiasa ma idu da imetaki. Izi asama idu da imetaki. En efu de poti woko, de du woko, dan we vende taki a correct. Taki de man e chai a woko fu de eke famu de. Isabi. De bai chai a woko, de bai hali a woko. En dat am de want utaki aso wat betreft den sanya ke jali na balanga na exam di desma bifan odo. En dat die egi desma wa basis ay nya libi ook toe. Vooral aga een probleem die wabi anga osu anga jali dat denk ik dat je belangrijk voor anga voortvarendheid ook toe dat de mij ook voor hala achterstand in en je methode ik van de maar op asani voor registreren dat we boos aan je toekomst omdat zo kan je plannen en sabi fa i moet doen aan je overheid je begrijpt sorry maar voor nu alasan jape kaba dami de eenzaai taki anga eerlijkheid anga transparantie de man suku fu solugu taki de man meke desma fende ding Jali Pampila. Dus hoe breed die anga stapja baka en natuurlijk ta districten DT die de mamu tandu desan en eigenlijk een proces die mgodo ana ik van de doa Nigeria die bar kale ik van taki ano chai chacha easy maar am de wa ongoing proces die constant de man e bezig voor sekala de pistoria zo en dat afvolk sevi e abi vertrouwen in je systeem omdat if grond toe het etaki over a recht die de samabi dan denk ik dat je regering moet zetten alle structuren moet dus zoveel als mogelijk voor solugutaki inderdaad desma even de rechtsvoeding die de abi picking voor adotiazo. Dus de regering doet er goed aan
Voor ik geval taki met voortvarendheid voor solugu taki ding sama di abi de jadi pampila dat de kisi ding. Ja, en dat chucha na IP. Want hoe sabi ala de san tapu. Natuurlijk kan je na regeringszaak, maar ja, bisa maar die tap de ministerie die pe kruka ngadesma. Ja, dus dat je wasan ook toe dat regering overheid moet zetten systemen op die moet meka woko asma abi fito wa nya aanvraag jij kon doen. Hoe je de wel de verhalen de dat is amai komo asma igoluku en pesi do ala san je tak ja pesi vrij. En ja sama go do aanvraag dan wongila du via na behandel ta sama kofinja pesi ala de zo toe san de na san die eigenlijk je moet een zodanig systeem opzetten dat iemand monitoren sani eigenlijk als maar zeven iemand volgt geen stuk en dan maar als maar bijna tjago door aanvraag bijna en nu een korte tijd aan maar kies antwoord even in de database vrij dat je kies antwoord bam als maar bijna machine online toe is zover moeten we gaan dat die iemand online dat je oké apewang aanvraag de kaba of hoe apegi uit kaba of hoe zo. Dus men moet echt goede systemen bedenken voor mekaar transparant en ik geef vertrouwen arisma. Want als het moeilijk wanneer je hoort dat sama de die jarenlang als mij wakagwa domein kanto wakoma kengiape minister kengiape toch als man om afvenen in pampila. Het kan niet. Kan hij niet aan konde. Want dat los voor deze maar overheid dat het overheid toch. Domein is dan domein. Dat zei de mekaar san vasa maar me go moeilijk zo. Tego na begi me begi sama. Imo abi money extra voor toto ondo tavagi sama nee to. Awa recht die des ma dus dan heeft de regering, de overheid de verplichting voor zetten systemen op die emeke transparant en die ondersteunen recht voor des ma voor a recht kon zeg maar in orde. Ja, dus ubreiti anga desma die vinden den jali pampila, maar regering je hebt verplichting voor doasan transparant voor tang go azelf de passie do en dat inderdaad de achterstanden werken weg, maar ook totdat we bouwen nieuwe systemen op je toekomst dat dingen veel beter kunnen en dat wij Libia en zo toe euro systeem zou we Libia mo. Sorry. Dan toe vrouw, ja van meke mofu. Maar de fufu aan service station 170 dunzu zijn dala. Dus hoe ma pike du san tu, ano manenge wang. Onen besi wan video ya me ga sana. Jo man piki project ke pa. Ere bedrijf gaf awenki manga nevi. Longwanga la de project, maar mino sa fasana mino kaba fusta video. Mino denki fasana ya kane social mo informatie be kofre. Ja. Maar jo ma piki poloiki. Ala so tu kleur de piki pa. Me bedoel. Ja, me am taki me begrijpen maar. Gelet op de prijzen, samje je voor poloiki. Dat je begrijpt. Zij de meke kande, de vinden dat je go voor bruik. Mia sa fa voor wei, potja de sorry of na voor gozeli. Because then the money die jou mai buy de poloiki. Ano piki money. De langa wankolu wanga la so tuang. En dat je uma so, me ben aba de wan die voor 170 doen zo. Isabi, ik basi te du woko na momenta de die lukui administratie natuurlijk de woko ma je fito de du de woko de potia wanse de igota de iteli check luku controller ala sani. Maar wanse da basi no be na kia controle optimal. Awa de ja wegi go wegi kon telikon luku ala pampila kon go kon. Ja, hij is dat 170 doen ze manke. Vaak kan zoveel money. En mi het dat je nou one day dat je money de.
pikiso mino safa no tu de biabi ofu na gaan fuka de biabi ma me kya de tuman be de na administratie dus atawa ipingi atawa ta kanena so me kya bon op ofu na so du fu slo isa moni gwe ma waarschijnlijk dat de no do asa mbumbi ka fibe do mbunda kan de no be kisi de ma ja basi gon na kem pampila ko baka chak charaka aman ko ontdekt dat hij 170 doen zo e manke ik begrijp maar de man koffie toli maar de sma bia bo methode de sma ne za school tu zene bigu ya na taki de sma bia wa so tu modele ke de man e pai ya maar de ne buken ik begrijp dus de man be do ke amoni no kon amon yo kon wan ta fasha ni se fu na online on vous en man be taki amoni no defu fende abasi telikon ne de weli maar de vrouw te ka de futi de taki na de te ka money we da pe money gwa de tuma be esi donde ade tuma isi de do awo ko de 170 nusu sa na dala no da sa ja undo su kwa fraude de be se gaan undo zuku fu luku fini fasa ni apasa made umande dan beda kidati yali jo pasa ni staff osu aswa miti de na yali movu ya miti de bung mi adenki aso de be wanyen ma te dogi dan soleja so ai wakagi 4 voor half 3 mine kite te iweli kae na ukoli me kya bunfa akerse kon te kon piki pauze dus dan de sama je gwa brokopondo im let op weg omleg je de na eerste mindri net die brug sluit af vanaf tweede kerstdag 26 december daar weg omlegging de na mindri net die brug vanuit Bronsweg je gwena choni maar ja sabio langa jo tape deze brokopondo ik heb besluit omdat een wegomlegging is vooral gevaar ja verkeer. Ja? Vooral de gawagi. Maar samen voor de gawagi mbeta ken kaba. En wai weli futaki ma na beleid en ja konde ja no bunto. Hij vraagt je bestelde mijn kato. President be piki fa owe minister o luku dusani owe minister venetaki ye de mai luku daarom de wani de mai pai tolanga disi dat inomu wani uteke abesluit da udu dati pochatolia ini assemblee wetgeving taki duasani wan de mai boko de pasito en no ik van de tapa paside en bijvoorbeeld dan de sama abi probleem daarmee of tenminste ja fu ade di de ma otapa pasi kan de manu man pasa of sang da ferito mana de ga udu truck anga santi truck ade boko de pasi isabi dus de mamu luku de saya mo bung natuurlijk ku sapta ki de man e potiwa na ni soms e pise ka de pasi of tenminste iti santi of usare mai do maar van ook kono dubung en a kon steeds terug. Ja? Dan de mam doa wan bon fasi. Je begrijpt dat kita yali per iemand dan de vraag doa no man passa dwars door a woon gemeenschap voor Bronsweg mo. Ja? Want hij vorm gevaar. Ja, de man go teke 4 ton, maar daarboven dan aan mag mo. Maar de man vinden wan fasi, fafuchai de lai qua foto. En dat die de man bespreekt en luku fadio doe, asani aanzo. Dat begrijp ik. Dus daarom ik met de man met taki zijn janga movu na, maar de man teke wat duidelijk besluit hierover. En we zien
voor nou wetgeving moet komt op een stukje ja zo ook is ja geval voor bij de Bosbrug toch dat je sabi ja dus dan if hoe inderdaad hoe doe je pas zo niet a centrum moes abi Bronsweg ja dan dat is niet goed en te doe niet foto ja zo toe de PSP de mij pas af go soms jij maar stel je voor joh maar er moeten goede regels komen hiervoor. Natuurlijk, de mama mag doen de ook. Maar bombo regels moet komen. Die is dan ja zo. Dan, aan het die passeren was maar kolas die bij verkeer aan Domineestraat. Hij niet foto de hartje staat Paramaribo Baboy. Slachtoffer, uno sabi sa manet, is koutu no PQ. De taki awagi di gonaki de dagen is koutu be lone baka. If au gi de be do san pasa, dat is even no duidelijk weten. Maar mueke skoutu be lo de baka. Na awagi a rego tukanga wata awagi de meke ye sineti te rei netin de voorzichtig no muluku taki ye kanena wan you to you musumbla. Ye risco pasa tama no de na pasi nei me luku. Zabi me wasa ma be rei one day mi stop na tapuku. Au venet aki ye dai. Dan ala tapuku yo gwe stop. Nee, abi fu stop dai luku links dai luku rechts. Want die no sabi so to my reke doe de voor e kwanda dat hij luku mooi dat je treft wie rustig op. Ja van de mineries. Dan me rei mi wagi rustig. Isi? Da ya la de so to ya bi ke fas ko to be lo na man bakaya. Da mai ko kiza mai. Isi? Maar ja, aan het duidelijkheid samana slachtoffer, maar belangrijk akong las libi enya verkeer. Ja? Skotu moet informeren wie ik is gemeenschap het is san vinden plaats precies en vaas aan Sido en elkaar en ook toe kan ik aan hem vrij voor asama die ko las libi enya verkeer. Oké. Dus dan, mi betaki abatoli voor asaneren. De ambtenarenapparaat. Awan bunsani. Awan die eigenlijk aan het idee boy. Na het idee mij taki atoli de gwe kon. Dus abi voor luku fa de man odu asaniazo. De man stel een werkgroep Bronto. Zit een werkgroep ja zo. Dat de man schone ambtenaren bestand op. De man, wanneer we ook aan luku sama mogelijk voor vervroeg pensioen. Ja, en daarmee wat deel kaba, jo vind de poe. En de wan luku mogelijkheid gisama die wan komoto en ja dienst voor school de om. Ja, maar dat ja wan omscholen is één, maar imo abia PSP op potti ding ook toe. Niemand wil omgeschoten worden en toch hier kost zo, weet je. Dus vandaar dat met dat aan de breed programma daar ga ik vanuit dat de mal holy rekening aan la de pisitolia. Maar het is niet slecht, het is een goed begin voor zit ja weer een groep. Weet je van dat het is niet iets van nu, al jaren de mij discussiëren dat erover, maar natuurlijk bij elke regering weer dan krijg je die situatie dat toch uitvoeren naar komt. Maar regeren ja wani lukwing en ding potja awere groep en dus binnen wamu dan meer sang naar ding adviezen die awere groep otjai kwado. Maar sowieso denk ik dat ja eerste groep op dit ding sama die wani gwanga voor vroeg pensioen. Ik weet niet hoe groot a groep dit, maar sowieso aan deel japekaba. En dan heb je die mensen die de mawani komen tot een overheidsdienst, maar natuurlijk moeten die mensen weer iets anders hebben waar de kan go aan de bak. Ja, maar dan moet je zo omscholen. Ja, en ook toe in Venya PSI voor potide. Dus ala desande na san die mi denk ik dat ki a werkgroep mo werk goed uit. Ja. De mij dat eigenlijk onderzoek zo ik heb dat bijkans 44% voor de ambtenaren dit tussen leeftijd voor 51 en 60. Ja, en ja, bij een mooie groep die wanneer haar moppen uit de overheidsdienst. Maar
dan moet je natuurlijk, ik van taki, in Lukwala ding sani die moet doen, make in orde, zodat dus, maar ja, zo kan ik overstap op een bovenvast. En natuurlijk kan stimulans gaan naar de particuliere sector. Dat is wel belangrijk, want als je veel meer bedrijven hebt, investeren binnen een particuliere sector, dan is het goed. Dat die kan pushen, inderdaad, ding van de ambtenaren go in een particuliere sector. En dat we veel meer productie hebben en veel meer activiteiten hebben buiten de overheid dan die ik kom bijna, het zijn mensen van administratieve waarde, om het zo uit te drukken tussen aanhalingstekens. Isabi, die ik kom, maar niet dat we productie leveren. En dan zou je dat moeten stimuleren. Ja, ook al landbouw, utakeko, fa, wabi doti, wabi disi, dat dan moeten we dat gaan dingen opvoeren. Ja, bedrijven doen bij toen die boko. Boevoemang e belko ai taki desande. Fawe doanga desande fu oppo den baka. Doe onderzoek lugu sanka de bijdrage die aka liever naar economie. Qua werkgelegenheid ook toe. Natuurlijk theoretisch we gaan vanuit elkaar liever een boem bijdragen. Maar je zou dat eerst goed moeten onderzoeken voor Lukutaki. Inderdaad zou dit effect vinden. Maar je moet dat doen. Je probeert voor dat voor toch een spreiding accommoderen en dat je een systeem dit toemsie lok kon overeen. Maar daarna ook toe de arbeidsvoorwaarden of voorzieningen na de arbeidsvoorzieningen naar de particuliere sector. Ja, dus dat is even belangrijk zijn. Want om eens maar je gaat lanti na voor een aantal voorzieningen die des maar wani. Maar lanti is even moeilijk aan een particuliere sector taki. Hey, ucha emu meke wetgeving die de man holy ding. Nee, ngale, je kan van kwanga de san voor verzekering ngala de so san. Maar waar blijft die controle? Bika boefu sa maar ook qua de PCD, de man hij pai dat agi ding. Je begrijpt? Dus dat zijn wel zaken die Lantimo je controleert. Anders dat toch een project niet slaagt. Want if was maar een boembo voorzien, als man waka komen toch weer. Bika boefu man, en af money voor lanti, bika de mij takja toe. Alanti money a bigi, maar ide zeker. Ide zeker vien. Je begrijpt? Ik hoop dat ik een groepje zo, hola sande ook toe, en niet de bakai de voor. Hol die rekening. Vraag nu wat dat doe je toch? Laat die monja na bigi zo. Maar de mabia zekerheid, nee. En natuurlijk, ja, daar man, jalang de potia of zo, ja, bi daar aan je doen. Dus, laat dat jij niet ook zo. Maar ja, goed. Dat die nee. Kolu kwam toe berichten snel, nou, sluit af. Dit is een laatste uitzending, Utaki Kaba voor Ayalia. En natuurlijk, hoe bevinden Bumbaka voor de AU, voor presenteren het programma. Kintaki. Bagli odi me aliki yu anga Kintaki, yes. Efroni musgwe da meke aheri regering gona oso. Da wamoro betres ani kankong. Nee, maar if sang. Maar ronye gwe fu sang. Sama upu roni. Smai estel taki roni mugwe. Ho. Balao. Kone taki soso taki na amindi wiki azo ye. Tija woensdag toch. Verkiezing japedate. Verkiezing do. Da volok e go stem toch. Fuja wani roni mo. Dat is stem gi sama de wani. Maar voor de wani roni baka dat de lebeje baka. Ja toch? Zo simpel als amde. En fuja wanya ma VP mo. De wanya ke president. Dat de lebeng. Jogen. Da, maar itu amandingi AZ voor vorm aan regering. Zo simpel als amde. Als je dan nog een keer journalist kon. Leg uit, kom bepaal. E furani mugwe, of furani de verantwoordelijk, die veiligheidsman, e furani bempu. We furani bempu, da la de tama die beta aan papier ook toe, dat de man berecht da la de man. Ja toch, voor na voor poe vet je de, die berecht er niet, of weet ik veel, is een probleem voor de man.
Nou, ala de ma ke dodanga dada de ma bigi kisi dodanga dada tu. En de ma be dape, en de ma bevestig de be dape de shi, maar de ma no put. Boy, we kunnen ala fogi hier, boy. Dat dodanga dada ook toe. De man hoor de man. Even na fu poe vetje de. Boy, we kunnen bali bibiaga lau sa diare. 25 mei 20 chawa. Ik heb we verwacht dat we gaan stembus. Maar nu heb ik journalisten maar poeder waar ik kiezen maar. Dat is niet ook. Je voelt maar onderzoeken als een scout we treedt op ja zo allemaal loeken al leerkracht of administratiepersoon van Zico. Dat is maar ik doe onderzoeken. Dat van mij kiezen schorsing en de nou paar man van 10 jaar schors. Dat maar ik kiezen zorgen dat hij daar staat. Hoe de veiligheidsman ook treedt op hoe de man go buiten de richtlijnen of ding. Dat is maar staat voor de man. Even na ozu de man tang, even de man ook kiezen salaris meer bijvoorbeeld de zo dat hij doet aan de man zo to de man. Kan de zo to de man. Dus ik geef maar voorbeelden. Dat maatregelen kom. En dan zijn die de journal, dit is de hele ladootje doen. Dan zijn die de wan idee. Men kere pina figempo. A fout totaal de mo figempo. Is hij dus zijn niveau even moest gwe. Ja, zijn de na de aan de orde. De ma biotaki. Ja toch? We gaan lekker naar de verkiezing. Teja mee. Ja, stem. Voor incident vindt plaats dat de man die doet asani. Daarom ik hem taki. A vice-president no taki oki. De man doet asani. De man bara ma do de man teka telefoon. Gi de man woko die de man moet doen. Ja, dan if de man go buiten de boekje de instructie die de kiesie. Bikala ma barielige. No waki voor de journalist. Teke voor go interview bijvoorbeeld. De man je go aba veiligheid. No one journalist. Ja toch? Even de man ook onder richtlijn voor DNV. Bij wijze van praten. Nou, voor de man interview DNV voor dat oké. Tenminste kan de man ook bij tum si voor vrij, maar dat kan de man ko je van wat veiligheidsman moet treden op, ontja moet treden op. Samen wachten. Eva moet aliki. Samadi ai do a beveiliging of aan mu aliking fa san dus doen. Dus de ma de shutitoli de maigi. You ook, ne mekem dagi persvrijheid is theorie. Praktijk a wijsheid in gebruik en a inzicht in wabi fu do afakia. En waye de no mu jai ni vie wo kwa waye de papa sanyo miti me ukoli. Sanyo miti. Ja toch, omdat het wel een vrij beroep jabi. Ik heb vaak de journalist de wani lantim doe san gideng lantim me beveilig de lantim sa lantim doe gideng. Dat want taki dan. Ino de vrij man, a vrij beroep je doe mo. I protester kabai taki kabala sama ye. Dat na risico va wo koya. E metaki furagere taki de respecter. Waman denki waman fasi ino man kenyeng. En mi lobi a pisipe Baldwin taki bestuurskundige. Dan kijk je van Ronnie Brunswijk jape. Maar heb je een stijl voor Libië, maar heb je een stijl voor Zani. Soms, welke Libië sama, me vindt taki we doen lastig. Wan sama de aan een stijl. En voor je stijl, let je van de man, om een man vind de taki om een Zani voor Ronnie Brunswijk. Dama no mu gimoni dama. Je stijl na no voor gisama na voor gilisma. Dat je gilisma ide vrij. Maar usabi taki Jezus zegt, let je vrouw met gitaar, maar je dat die gili nee gisma. Dat je volgens jou boen gedrag. Nee, ja, na boen gedrag, maar we Libië niet Libië, je Libië. Dus wat man gedrag, no man no moet wat man gedrag. No man no wat man gedrag. Ina man ken je man gedrag, laat me dat zo zeggen. Ina man ken je man gedrag. Ina man ken je man denki. Geef de voorbeelden voor Vareka man. Ex-president van Amerika toch. En ala ja Amerika is in de sani ko ya so de mai teke dati fu bigite balita ke Amerika se fi in de sani. A Trump ja be poiseka.
Ai kibi. Dus soms de magi kritiek ja die de ma we. Look sa Trump do. Dus daarom ik de journalisten voor ja. Boke de ma fika meer. A boko die desma boko gwanya a nationale assemblee eigenlijk voor Amerika. Boko die desma boko guape. Dat maar bana de ben go bana kisi Trump soto direct. Dus daarom ik ook to Amerika is de kai vice-president ning en dit bericht. En dat de man kom uit te voor Amerika se de bericht dat zou moet doen. Ausufa volk na pe sama fu Trump boko go apena ana embreuk tapa demokrasi no. Boko go Trump na di takisani so fa de ma fu verkiezen nee de sama boko go lige. De ma kisi Trump zoto. De ma berecht Trump. Boyo. De kere ma libi de kere do de kikabuya. Maar ik niet meer verwacht wanneer je wat aantal grote namen binnen als journalistiek gebeuren en nu kon je dat je verwacht dat je de man denk je me vara en de man hij janga dubbele agenda. Je begrijpt? Dat je verwacht dat je de man hij janga dubbele agenda. Let je kefa a nieuws voor Nikeri. Star News dat de mij publiceert, de man hij potit aki bij aan vice-president bejana. Dat wat aki je polia news. Je weet wat hij ja news. De weet je wel. Ik begrijp maar Star News bewust de hij chaeng. Dus wat mata in taki na nita abi de bagli, nita abi dubbele agenda. Dan taki oh. Ja, van sama taki kan jij boycott bij tu aan mino. Zo zei dia no poti bij nie nya bericht. Adim taki kabadina be de bigiso da is even teke watu kofu. Awas even oli watu slag. Ibare, ay oli watu slag. Even. Nee, zie de. Barang, de mai chai wan bericht dat daar news de mai pu bikafu na bericht voor CDS. Die de ma senegi de ma da de ma koti pu ay nyan a bericht de koti pu de pu vice-president de pu beining. Hey, jullie doen dat nieuws voor duisteren daar bij Star News, man. Het is niet goed voor het vak. Absoluut niet. Tenminste, de waarvoor de weet jij. Tenminste, de waarvoor de weet jij. Maar ja, goed. Dus maar, zoals aan de, look Trump bezet aan toch. Voor Trump no beroep desma op, sweep desma op, zo desma no be boko gwa regeringsgebouw, of tenminste parlementsgebouw Amerika. Maar denk het idee, Trump no jape, dat Trump die wani op een eigen social media kanaal bij, want dat Amerika de ma beko tapama account aan ala rezande. Maar sama doet ze aan Trump, Amerika nooit is aan dan aan Trump. Dus fica maar hè. Goedemiddag Bagili, 4 jaar geleden een stukje terrein aangevraagd voor educatief centrum Richelieu. Woonwijk Kommerwijnen te doen door de vorige regio Banite, maar het is niet gelukt. Er is jammer heel veel moeite gemaakt, alleen een bereidsverklaring van de vorige editie van Kommerwijnen. Het is jammer. Voor de mooie aan zo de ik denk dat bijvoorbeeld dus am gotaki boom aan onder andere ministerie voor onderwijs, maar ook het ministerie voor GBB toch. Voor zo'n educatief centrum kwaini Richelieu. Richelieu is een mooi PC. Waar is in bereik wat pedalon toe een project. Een mooi project man. En als je deze dingen hebt en ook toete financier de tampo voor bij doa project, dan vind ik het jammer dat doordat de manoma vinden wat terrein voor potiwok hoor, dat is dan. Maar het is goed om in overleg te treden aan het ministerie 1 van Onderwijs die misschien kan ondersteunen, want het gaat om een educatief centrum. En natuurlijk aan het ministerie voor GBB. Maar ik vind effectief voor beelden de na voor kombali taki VP le taki Jason no be de aine VP wagi.
Boleh sanja gaan so san de mai taki. Alaman di governor taki FVP taki Jason no be Jason jaine chaine waki. Na te edwe ke na ifustango on tapu. Maar wie je voestan taken je voestan gewoon tapun tegi kaba la de ma de sabisa beeld sprakto. En mi ja voorbeeld dat de kaba. Aso we taki te wansa ma ko chaini ni. Ayo taki boy na kwai ni mi beso. As mano ma pasa kwai ni beto. Fi go giwa toli no taki mati jameisho kwa mi chaini mi bia meisho ko tampu. Bedoel je dat dat meisje bolo kwai ni be? No toch? Dan is het toch nonsens. Alleen VP, want die duidelijk aan gewoon dichtbij aan man kom. Kom ik een foto op je, maar ben je bezig aan een sama aini. Bijna ik dat niet privé sfeer neem. Ik heb taki. Wie zie Jason no be wani holy rekening aan VP. Daarom desande de journalist na itaki. Daarom ik heb VP tak aan fu ethische code die heb je journalist ook toe. Maar holy rekening aan sma de no. Die government probleem die kan de no wani kwa in media. Holy rekening aan san de no. Dus de man dat je met rommelen dailon toe maar daarom ik hem dat je laat de man de man doet aan ta bedoeling mino sa de man bedoeling maar de man aan ta bedoeling maar Jason sabi taki amoli rekening as maar de bika de no kaeng fago meke verslag fasani de en go vanuit dat je oké groep go ondersteunen maar wie weet dat je was maar be je piang persoonlijk zijn dan moet jij rekening houden daarmee En inderdaad, Jason go China wagai. Aso we tak ya China wagi piama go tenna afesi dode. Papa mai luku dung sai pasai nya wagi de andesa no be go langa na meke foto zo. Bika na de madi betampu na wagi mo ama be wan meke. Bika afende di hi foto kaba meke fu de mada santa ngaso. Da de mai de wa be okoso. Isi ni tapo ipoti de a foto de. Isi de iwe tema po ja foto de. No wa fu de news on data foto de no bun fu poti asan jamai leg uit. A foto ja boem voor poti. En dat is me goed uitkaba. En ja, fotojournalistiek. A foto de nobby op boem. Voor gebruik tenminste van Sanja mij leggen uit. Maar van wat ik dat hebben wani poa overhandiging voor weet ik veel voor VPB. Ik ga vrouw was aan ko vanuit atoli voor VP taki. Maar be giwan vrouw wa VP barkie voor dat je be wani leg vast dat kan de. Maar Jason no taki dati. Maar taki na de maar die be de na wagi sikin we. Mino denki man puwa foto vita puna afesi do voor de man die na wagi siki. Tenminste wan boom foto voor gebruik. Je begrijpt? Dus de man ja dat die jo simpai balita ki VP maar de mai lei en de mai tan lei ai nya news wat niet correct is. Papa bagili aton pai taki sranang nanga Hollandse tongo. Na verstang june verstaan sama taki. A bevoegd gezag musu charen srevi wan les peki fasi. Maar ava abond moet jij zevi. Respectloos no. De epra misi ma de no edu da suma wiswasi. Nee man azan dem lagi uit. Ja wan verantwoordelijkheid ook toe. Efu nasan di werkgever of hoe landje pa misi de na iduya. Da lau bem su da wozu. Na wamana ikwa stati want ala we start. Efu na dati. Maar ja wan verantwoord toe ook toe. En a verantwoord toe. Nee mu bigiteke. Efu de ma ilegi uit taki. De ma kisi money vrij. Efu na fest waar de ma ileg uit fest voor skoot wanga flashlight. De sande kong. En ook toe. Los van operatie veilig Suriname. Je zou wel lezen scouten stop me a passie. En een controle de doen. Zij de man in Bali de man voor de controle de. Maar je minister kondig wansani specifiek aan jou die bestrijden criminaliteit. Daar heb je een probleem. Maar zijn er zelf dus aan die de man wakai tapu me a passie ook twee actie niet rijden bewijzen aan alles zo toe. Wat is het verschil? Daarom ik hem dat je man atas aan die bezig gaat. Ik heb dat je wanya awanto minister to. Ho. Sa you know bel aton pai fu yere fu inscrivisa na true of no true. Aton pai no wani taka nga associé. Dat mi leg uit kata lezen to. E fu esi pai beli we meke afspraak te pam judo ya bio meta so tu probleem.
Ana associé no wanta kan atompai. Atompai no wanta kan associé. Chama kabatakia no. Mandona associé ofu a druk. Abaka dinade ovata de ajawata kanal. Dus daarmee kan man takia pe awani. Une tapu sama movu ya. Maar no man kisi mo van ai tongo fu takitu. Hoe dat bagli. Ze zijn gewoon jaloers op jaloers dat Brunscitron VP. De boensani voor VP. Je is echt irritant wat ze doen. Geen respect voor VP. En ja, lieve respectie, maar bigi zeven de alles bigi zeven dan probleem no de. Ik zeg altijd de man af, abi respect voor na respect. Braag we bij mij luku voor sama. Hè? Denk aan maar bio. Behal anya libi. Ja, denk je. Daika omoka nere mai scovera man. Of we wan denki fu pocha mai ni wan uko. En Marcel Pinas bes kifi wan monzani. Misschien moeten ze dat herhalen. Taki druk wan maar rond pocha ni wan uko. Eigenlijk na energie jeng van komoto. Daarmee moeten ze rekening houden. Bagli na Belfort na probleem. Na eng e creëer ala desania. Mekedeng yage pu anya partij. Anders mij stem gi abob mo. Nee, via stem gi abob in stem gi abob. Omdat tenminste fu je mo futaki fu masale o brunso e kama topper bina partij tu. Ataki partij na yaki sama. Ye, dus dat ja partij na yaki sama dan. De nou yaki Belfort. Maar ook toe, mi denk je wasan diu sa fustan. Efu ye ga nenge gida nga imma. Da mi denk je ademu yaki pochado. Bikada jadu bon. Fi meke wan picking, mi denk je wasama wanyen picking Libya stati. Maar fi ye vrij porstig. Imma elanga mofu chase ne fi go wasi dot sani. Ogwe taki sanya undo. Chabegi fi ye pianga wasani. Ma hide i janga ma telefon. Dai tombi juma. Dai mugwe. Dai muteke man. Da ugolibi. Ayosu dai tang. Isi. Dus dan je begrijpt. Tenminste. Fu ya mo fu taki. Fu masa leo. Taki abob na yaki sama. Dat je begrijpt. Apisi de. Maar door God uit fu gentleman. Fu. Je begrijpt, apisi fu, taki, im de wan gentleman vi sevi, die vende taki no man tape moli, ja voorbeeld die miegi. Da im sukui pasi da igwe da ito ganga o manto, da igwe, da ye taki manga da mi gwe ye. Mana fe gete atoli fa Bible, fam de ami Elisha Bible. Da te igwe. Ate sanyo miti. Alte dosa e opogi. Yato. Te igwe ifene taki tonga manenge. Ma ino sabi a libi, no sabi a strati. E denki a di ija imauzu, ikwauzu, bele jape, muntapu, isi strom na itapu, wata na itapu. Ala de nyanya boli zani. Da ye pe vrei porsto. Wanda ti ifene a libi to. Ma go lukwa libi. Go look at Libi. Go koiri lontu. Look at Libi. Ervara Libi. De iwa wan gwai ni yosu te imu pai stroom. De imu pai a yuwa muntapu. Da yo besef. Sana Libi. Te ife ja umang. Te iwe ki son yu atende ye lafute. A uma jugu enfesi. Da yo fusta sana Libi. I denki a Libi aso. Me kama go. Me kama aksi wan tuta politieke mensen. Die vertrek uit bestaande partijen of gerenommeerde partijen. Samitide. Papa mino chasandete. Wama komota palitei. Da man go da ma open partij. Da man mekene yate nasani. Miashe asana ite. Miashe te. Dus mino denki au de tafasi. Abel voor trouwens. Mi denke makaboko angasare stratiman wasi jeng. Want denk dat ken hopang e bibi de tap de stratiman.
Maar if de maike dodonga dada saka sanigi, dan sabi hoe laat het is. Dus maar ik denk dat ik begrijp dat hij toe. Ik denk dat hij dat heeft begrepen. Weet je, dus ik bedoel, ik weet niet, maar er is ook even. De miageng, hij jalus wanga bravo, awaniki bravo. Oh, aso. Ah, dat was jabu mooi. Jabu mooi. Samadi juku ep mi aso. Juku tena sani we ala dungo bendi. Baya mi de stort je. Desma di be actie voor de stort. Da we het aki de stort. Maar teke ga do be you no go polia money wi jai monya i wo koffie. Kan yo taki bagli no ko lach mi san uit. Maar go teke money poli bika ya di wari. Aja pe wakti wa wa san pocha wanse. Yo buy wa wifi dingi buy one cash brood. Isa do mana polia money. En te yo gwa foto holia tasi fi ya yondo anabung holia mbulung kinkin de boya brom tabu de reye du jogi fu de no dus ala de san de onvoorzichtig gaan ding ja dus meke u holidati wasluit af programma ke van beta ki tide na laatste programma van yalia mi wanita kala u gan tangi fu di u meke bang yang au baka hi yalia isabi abe de wan yali di yo takia chai bung yo takia chai yogi ine sabi pe imo poti sevi dankjewel dan mi begrijp dat die maar zou muleli na den sani di mitu die kan den omu herhalen sevi mo en ja programma ya luku maatschappelijk politiek vraagstuk, hoe gi advies, hoe bekritiseer zani en adewi voornemens ook toe voor goddo en ja nu ali jeko. En natuurlijk hoe wan doen we boom. Isabi, we maken mooi als programma onderdeel, maar als station ook toe. We maken mooi voor verbeter. Alla de kritiek jekwawi. So deze tem kabaya ta mai bel mite nasani. So leja begi me begi pardon te da ufikat aki. De manje sene bericht. Isabi. U waardeer ala desande omdat je holi u tap scherp. U waardeer ding en so ook to enya new yali je kon. Meke u doen so toe. U de aso na fu duan pisi woko en usi unoko gafa maar usi bijdragen die a programma ja liever sama waka kwautu di take ye bawi holi so do ala de dat you waardeer omdat anafu ganing wedwen manafu liever wan bijdragen omdat zo sanje de die wie eke buskone nai kaba begrijp en efu eke fam dea misaka famise evitaki mi abia talent fe taki fe boko sani maar aan alle deskundigheid maar mi ma ook toe die altijd me benadert dat je atoli of atoli as do boko en gimi. Natuurlijk de bronnen voor mi nemen kai deneng. So you de man je wani toe. Maar dat is no probleem. In een boko je dan apiside. Maar mi go suku deskundig advies mi go dat je atori ook toe de onder tafratori aso me fene de te metaki desarmine ta kan san sumar. En trouwens, die zevi sa iwe ge luku taki tem taki wansan da im luku fasan je ontwikkelen zevi. Ik begrijp natuurlijk wel wat verantwoord toe taki alasani mine man pugi bika so mai vetja kan taki bagli taki asani gewoon no man. Ka ine pua. Nee, je hebt een stukje verantwoordelijkheid die me leggen aan de dag. Ja, de man beetje mi gwa school toe kaba.
We kai mine giskoutu. Maar nee, we proberen voor doen ook correct. We proberen voor doen ook voor holy rekening aan ala de zanune. Doe aan voor kosi sama, voor kwet sama. Maar voor gi kritiek, we gi kritiek. We gi kritiek. En niet alleen aan kritiek. Mi tagi altijd, if je merkt op dat je bagel giwa kritiek ja nee, mi no gimme deel van amudu, dan ik ga giwa ge elkaar. Altijd de we giwa kritiek dat we gi ook toe het potje voorstel ook te taptafa. Omdat aan dat die we vindt dat dan leveren we wel een bijdrage. Une pusani ko kraksani af voor de regering of hoe kraksani af gewoon altijd. We dat je mooi en dat we gi. Hoe zijn jullie? Ik wou dat je het al voor assanering van ambtenarenapparaat ja. Dan hebben we een aantal zaken aangehaald die de man teken mee. Tenminste die we highlighten. We go vanuit dat je eigenlijk als je dat gaat doen dat je die dingen ook meeneemt. Dat je ook een plan hebt van hoe ga je een booster geven aan die productiesector, aan het bedrijfsleven. En ook toe, wat ga je doen met die arbeidsvoorzieningen binnen particuliere sector. Want de mij klagen, landje vinden zo, landje hebben zo, maar de man hij doet. Wat doe je met die wetten die teken qua vadekaing? I pensioen, i ziektekostenregeling, van de sang de do allemaal holidading. En dat gaat maken dat sma of je CV boom en je particuliere sector voor ook. Dus die dingen moeten ook meegenomen worden en je plan die o stel op. Weet je, maar dat is een voorbeeld. Je ziet dat zo, hoe tak je usani, ahiyali en upizi, ik heb hem taki. En dan ben makkelijk duw. Mi mag taki tak ya woko ya, no makkelijk woko. So de me koya me de nyami tena sani. Of utem kaba awata de kisi chai kongimi. Ona die taki go ye taki kong. Maar na taki de wang, min berei mi voor. So le ja stadi me dem me berei mi voor. Mi ja uzum me berei mi voor. Ala pe mi gom me berei mi voor. Ona de taki kwai. En ja taki kwai da in bestudera taki no man ki bi ataki futa moment. Isi maar desondanks, utaki ulobi a woko. En we doen woko aan au hiati. Geen moment die uitaki unofenya woko ya bung. Maar ulobeng. En wat aan doen? Wat aan doen? En we actie ook toe via tangiwa ondersteuning. Via tang kritisch ook toe. Qua wie. En natuurlijk. Ja, bij de man je kosi, we shall alle kosi die je kosi utu. Maar omdat, wij zien de sande ke sani. Mek hem piki dati dus. Sefi je kosi kong na echt zo kali. Wabi meer eraan tegen een serieuze kritiek. Even bagili lea wan pisi, je mag corrigeer me en dat je geef me juiste versie van sani. Dat ja, wel hoe maar te kosi alafu me bali. Isabi, fiache boy sende foiste be na mi sifaya e wani kwado alafu me bali. Maar dat is een serieus aankom. Dat me teke mi tentu, dat me piki bakan netjes. Ja, dus zo, hoe me support doe zevi. En mi deki taki dan asanyoko. Maar al met al, u kisiki in taki ai ni 2021. Ah bon. Ook is ik hier in 2021 en natuurlijk hoe de bereid en we gaan ook toe in 2022. Pas als je die bedaki, ayali, je moet doen aan mooi. Je zult simpei, de voorzichtig en hij wil maar lukken de pikimboom. Nyon so we gete gongo saboto de. No vakinta aqui da outra que a vakansie. 10 januari da o jayu baka fu presenterio na eerste programma Ainjali 2022. Mi lobiu. En want o mo chayu sevi leti, make you ondersteunen sevi
Met jou holy a eenheidsgedachte. Voor wie ik heb buskonde. Voor ik heb baka man. Voor ik heb sana man. Met jou holy en tanga. En dan, we met jou zeggen baka. En ja, vorm van programma. Tayali. Ja, Belfort is niet meer belangrijk. Belly eruit, Misikaba erin. Also, maar is aan je passen. Ja, maar meke de teke Misikaba. Ah, 2022 was simpa. Maar me groet you. Abi wa boys today, bo fave. En dan weet ik yang au zevi 10 januari baka. En na studio ja zo worden. En we zijn eruit gewoon op associé. En dan weer door Tori. Bye bye zwai zwai. En te 10 januari. En een nieuwe aflevering. Fuki, dat gaan we bagili. Die net die Gongo Saboto, 8:30. 8.5. En Yabi. Tama herhalen van programma TV. Hello voor jou. Me love you. Teta Yali. 10 januari. Já sabe perder tudo, já sabe perder bacade. Aqui angabagi. No. Perder tudo, perder bacade. Aqui dei kataki direct here. Perder tudo, perder bacade. Dat water is toch essentieel? Perder bacade. Perder bacade. Bagi di dea so baka anga Kintaki. Ekonemu boko. Baka mane polio baka. It's nonsense.